Ik moet hier even die bandjes, dat ziet een kapitaaltje. Dat moet ik nog even verslimmen. Want dat zit net helemaal goed. Dat is wat jouw dochter, jouw Ja, knappe oude boeken repareren. Ja. Dat is voor het grootste deel wat ik doe. En dat doe ik ook heel graag. Repareren, dus wat stikken is weer heel maatje. Maar dus jou binnen boekbindster. Ik ben boekbindster, ja. Ja. En wat is er zo mooi aan boekbinden? Het repareren van dingen vind ik heel leuk. Het maar met de hand bezig wezen vind ik heel prettig. Dat jood me rest. En ik vind het ook leuk, ja, om echt dingen die flink stikken zijn, om die weer goed te krijgen. Wat heb je hier precies lezen? Dit zijn loden letters om een titel te zetten, meestal bovenop het boek. Bijbel of dit zijn al je boeken die ik dus vroeger dien had. Dit is het bakje waar de letters in komen. Dan haal je er even wat uit. En wat zulkes voor wit van. En dan heb ik achter dus een apparaat, de scoot die op zijn kop za in. En dan wordt die heat. Dan heb ik hem aan de stroom. Zullen we dat eens even zien? Ken dat nou? Oké, dat kan, ja. Dit is het apparaat. Ja, dit is nou bezig om warm te worden. Vroeger wie het al de monniken die aan het boek binden wien. Ja. Is het echt monnikenwerk? Dit ding komt ook uit het klooster, ja. Echt weer? Echt uit een klooster, ja. En er zat een heel apparaat op waar dat de onschenk is dat ze maar één woord drukte, Bijbel. Terwijl we dan, wacht je op het warm worden, kan ik zien laten hoe ik leerde. Want met boekbinden broekst ik leer. En dat moet net te dik wezen. Ja, dit is mooi af. Nu binnen een heel soort mensen die horen op. Maar wat ze doen op hun zo'n 60ste. Ja. Jo net. Nee. Nee, ik ben vroeger logopedist geweest. En dat had ik echt mijn plezier in, maar dit doe ik met nog meer plezier.